Un tarde na minister Dennis Wiersma, deputado Nina Den Heijer, apreciável membro de prensa e unitur que seguimos via mídia social, rádio e televisão. Bom menina e conferência de prensa em conexão com a visita de trabalho do ministro para a educação primário e secundário. Meu nome é Atselina Winkler e me guia a conferência de prensa AUE. Primeiramente, ministro Wiersma lo iba a palavra, seguintemente, deputado Nina Den Heijer lo dirigi su mesma bolsa e depois lo tem turno caminha prensa para fazer pergunta. Pero na primeiro momento me quedo na minister Wiersma palavra. Aan u het woord, minister. Dank. Mijn papiaments is niet zo goed. Maar ik vond het wel heel leuk om hier te zijn. In de allereerste plaats heel erg bedankt voor het verblijf hier. We zijn hier 3 dagen en we hebben heel veel scholen gezien. Hiervoor was ik op Saba en Sint Eustatius. En het is heel belangrijk, vind ik, om hier te zijn. Ik ben ook nog maar net begonnen. Dit nieuwe kabinet is begonnen in januari. Dus ik zit 4 maanden. En ik vond het heel belangrijk om als eerste ook hier te zijn. Om in dit deel van Nederland te zien hoe het gaat met de leerlingen, met ouders, met leraren. En wat er nodig is om dat nog beter te maken. En het is echt natuurlijk anders dan bijvoorbeeld in Nederland, waar ik dagelijks ben. Dus dan helpt het heel erg om hier ook te zijn en te zien wat hier de uitdagingen zijn. Maar ook de specifieke omstandigheden. Ik was bijvoorbeeld op Sint Eustatius en dan zie je dat bijvoorbeeld als het internet niet goed is het heel lastig om in je klas ook de rest van de wereld te kunnen connecten. En hier is dat gelukkig beter. Maar ook hier zijn weer een aantal uitdagingen. Bijvoorbeeld het vasthouden van leraren, maar ook de taal. En daarna ook weer het perspectief op wat ga je hierna doen en waar ga je dat dan doen. Dus ik heb wel heel veel geleerd van hoe het hier werkt. En ook hoe het hier soms anders werkt. En dat helpt mij weer om het komende jaren ook hier te kunnen bijdragen. En dingen die beter moeten ook beter te kunnen maken. Dank u wel, minister. Remita, passa a palavra para deputado Nina Den Heijer. Deputado. Boa tarde. Para mim também é prazer conosco por receber o ministro Wiersma aqui para a visita de trabalho que ele vem fazer. Hope trempang dentro do período como ministro. Isso aqui seguro é algo que é importante para nós ministros conhecer e saber a situação de nós aqui para assim ora é tópico de boneiro submesa que não pode ter uma imagem junto com essa aqui de que basar riba a experiência que não estava tendo aqui a visitar diferentes escolas maneira ministra bisa e não também é mesmo por a mira com o que a situação está que adelanto tem riba a área de ensinança, pero também que está o reto não que nós temos que surpassar ainda. Ok, dank u, deputado. We não chega na parte caminho prensa por fazer pergunta. Carecidamente, me pedi prensa para ter a pergunta não cortico e conciso. E me mira com Marit, e Caribisch Netwerk, dat sinta klapa als sua primeira pergunta. Marit? Ja, goeiedag, meneer Wiersma. Mijn eerste vraag voor u was eigenlijk, wat als een kind hier op Bonaire autisme heeft? Waar kan een kind wat autisme heeft op Bonaire, op Saba of Statia terecht? U zei net buiten deze persconferentie al even, eerlijk gezegd weet ik niet wat de status is rondom speciaal onderwijs. Wat was uw antwoord geweest als u niet Nolly nog even net had gevraagd hoe het ook weer zat? Nou, het antwoord is dat kijk, wat we in Nederland proberen te doen, dat is ook onderdeel van de ambities van het nieuwe kabinet, is eigenlijk te zorgen dat iedereen in de school terecht kan. Dat de school ook voor iedereen is. Dus dat je uiteindelijk ervoor zorgt dat je ook in het reguliere onderwijs de ondersteuning vindt die je nodig hebt. En het mooie is eigenlijk op de eilanden dat in heel veel gevallen dat al heel erg wordt geprobeerd. Omdat de schaal natuurlijk gewoon kleiner is. Dus je moet ook wel. Het is net alsof je als je een kleinere gemeenschap hebt en er is iemand die extra hulp nodig hebt, dan los je dat met elkaar op en dan zorg je dat dat lukt. In Nederland zie je vaak dat dan de school zegt, ja, dan moet je maar ergens anders naartoe. En hier is die optie om ergens anders naartoe te gaan, die is beperkter. En ik denk dat dat goed is. Je wil wel dat als je extra hulp nodig hebt, dat die hulp er ook is. Dat is op de eilanden georganiseerd.
bijvoorbeeld met een kindcenter. En in dat center krijg je die extra ondersteuning. De vraag is alleen, komen alle kinderen ook daar en wordt die ondersteuning dan vervolgens, kan die ook geboden worden? Ik denk dat die ondersteuning, dat wat je ziet hier, wat een expertise beschikbaar is, naast de leraar, dat die er best wel is. Dus er is een heel goed netwerk van expertise. Je ziet alleen dat de leraar ook wel eens ziet dat er extra behoefte nodig is, maar dat ouders dat soms best lastig vinden om te accepteren. Dus de eerste stap vind ik wel, dat als er extra hulp is, dat ouders die dan ook accepteren en dat de school ook helpt om dat te laten slagen. Vervolgstap is dat we hier wel bezig zijn natuurlijk om dat speciaal onderwijs, om daar naartoe te groeien. En dat was waar ik even checkte waar dat nu staat, omdat dat een proces is wat tijd kost. Maar het zou wat mij betreft niet een proces moeten zijn wat ertoe leidt dat je in de gewone school, en de reguliere school die hier zijn, dat je dan maar zegt, nou daar zijn wij niet meer voor. Ik vind juist dat wat we in Nederland soms een beetje uit het oog zijn verloren op die reguliere scholen, dat we dat hier juist wel vast moeten houden. Dus liever nu met die expertise vanuit het kindcenter op die school die hulp weten te bieden, dan eigenlijk daar zo'n kind zeggen van, je hoort hier niet thuis, ga maar ergens anders naartoe. Dat zou ik niet de goede beweging vinden. Ja, toch vind ik het een vrij algemeen verhaal wat u houdt. Want het feit is wel dat er gewoon kinderen niet toegelaten worden, soms op reguliere scholen met autisme. Omdat scholen dat vaak niet aandurven, omdat er geen expertise is op die school. En er is een particuliere school, het Koraal, die fantastisch werk leveren. Maar ouders kunnen dat niet altijd betalen. Ik hoor u zeggen, er gaan dingen gebeuren, maar ik hoor u eigenlijk niks concreets zeggen. Dus wat gaat er dan op korte termijn gebeuren? Want het feit is wel dat er nu momenteel kinderen thuis zitten die gewoon, waarvoor geen passend onderwijs is. Dat is gewoon feit nu. Ja, nou, ik denk in de eerste plaats wil ik het opnemen voor de mensen die het ook hier wel heel hard mee bezig zijn, hier op het eiland. Het zou heel raar zijn dat ik hier kom en dat ik de enige ben die ziet dat hier iets, dat soms die hulp natuurlijk altijd beter kan. Maar er gebeurt een heleboel. Ik was net bij dat kindcenter en dan zie je dat daar juist heel veel expertise is, dat die ook heel vaak in de klas aanwezig zijn, dat ze ook heel goed zien wat er nodig is, dat ze dat ook heel goed weten te bespreken met de leraar en dat het ook heel vaak lukt. Dus zo'n 15% van de leerlingen die heeft extra ondersteuning nodig, dat weten ze hier ook te bieden. Maar ik vroeg ook, hoeveel zit er eigenlijk niet in beeld? Maar heeft wel die expertise nodig. Nou, dat blijkt naar inschatting nog zo'n 10% te zijn. Dat zijn echt honderden leerlingen. Dus dat zijn de leerlingen die u bedoelt. En daar heeft u gelijk in. Ook als je dus buiten beeld valt, of je nou misschien zelfs niet wordt toegelaten tot een school, dan zit je dus ergens anders. Dan ben je dus misschien zelfs wel buiten beeld van iedereen. Nou, dat vind ik heel erg. Ik wil dat, ook dat we dat voorkomen. Daarom hebben we die route naar dat speciaal onderwijs ingezet. Dus we hebben geld beschikbaar gesteld om met onderzoek te kijken hoe doe je dat het beste. Hè? En misschien leidt dat er hier wel toe dat er een eigen en aparte school moet komen. Maar in het geval van het Koraal, we zijn met hen ook in gesprek, omdat wij zien dat zij hele goede dingen doen. Zij lopen ook tegen een aantal uitdagingen aan. En we zijn met hen ook aan het kijken, wat kunnen wij dan doen om te helpen? Dus het is niet dat wij dan zeggen, we gaan dat gesprek niet aan. Nee, dat gaan we juist wel aan. Maar ik ga niet iets nieuws bedenken. Ik ga dat wat er al is, proberen groter te maken. Beter draagvlak te laten krijgen bij leraren. En dat waar het gewoon onvoldoende is, dan moeten we er iets nieuws tegenover zetten. Nou, dat wordt gedaan. Had ik dat liever vandaag gehad? Ja, uiteraard. Dat had ik graag gehad, de mensen hier ook. Maar wordt hier dan niet hard gewerkt? Nee, dan wordt hier heel hard gewerkt om al die leerlingen die er soms buiten vallen of meer hulp nodig hebben, wel die hulp te bieden. Dus ik vind het te makkelijk, dat vind ik dan te makkelijk om te zeggen dat we daar niks aan doen en dat het allemaal vaag is. Het is heel concreet wat die mensen voor leerlingen hier betekenen. En het is ook heel hard nodig en het is nog meer nodig. Nog steeds hoor ik u weinig concreet zeggen en er is ook geen wet voor speciaal onderwijs. We hebben ook geluiden gehoord dat daarover wordt gezegd, misschien komt die wet er niet eens, omdat dat te ingewikkeld is om op de BES-eilanden te realiseren. Dus hoe concreet wordt er dan gezorgd dat bijvoorbeeld een kind met autisme dus straks passend onderwijs heeft? Ik heb nog steeds geen antwoord daarop gekregen van u. Ja, dan kan ik geen ander antwoord geven. Ik heb het antwoord gegeven, dus dat is in school, is er aandacht voor die kinderen. En die moeten ook op die school zijn. Dus de mensen waar ik vanmiddag was van het kindcenter, die vertellen mij, wij zijn in die school aanwezig. Wij kijken wat er nodig is bij zo'n kind. Wij hebben dat
dat gesprek ook met die leraar. Vervolgens hebben we daarna ook dat gesprek met die ouder. En die mensen die extra hulp kunnen bieden, bijvoorbeeld in het geval van autisme, maar het zijn natuurlijk wel meer, het kan ook over dyslexie gaan, dyscalculie, ADD, dan wil je daar iets aan doen als hulpverlener. Het is nu niet mijn beeld dat die mensen niet bij die scholen zijn. Mijn beeld is dat die mensen er wel zijn. En mijn beeld is ook niet dat die leraar daar niet op let, daar let die leraar wel op. Mijn beeld is wel dat het nog best wel afhankelijk is van of de ouders ook bereid zijn om dat dan aan toe te staan, die hulp. En ik denk dat daar een grote stap zit in de acceptatie. Want ik vind het ook te makkelijk, en dat doen we soms in Nederland, om iedereen maar meteen een label op te plakken. Jij hebt dit, jij hebt dat. Er wordt niemand gelukkiger van. Je wil echt geholpen worden. Maar ik heb wel de indruk dat die hulp hier is. Ik denk dat dat beter kan. Dat is waarom we dat traject met die ondersteuning inzetten. Ook met het speciaal onderwijs, dus daar groeien we wel naartoe. Maar doen alsof het nu geen plek krijgt in het gewone onderwijs, in het reguliere onderwijs, dat vind ik te kort door de bocht. En daar waar het al misschien goede voorbeelden zijn zoals Kordaal, ja, zeggen wij al, ja, maar dat is alleen maar nuttig, daar leren we graag van en kijken we graag hoe we dat kunnen helpen, ondersteunen. Als ik daar even op kan aanhaken, het is natuurlijk het kindcentrum is het EOZ waar we het dan over hebben. Het EOZ is wel in gesprek ook met het Koraal. Kijk, het gaat bij ons erom dat we de kennis die er is, de beperkte middelen, mankracht, et cetera, die we hebben, dat we die zo efficiënt mogelijk gaan inzetten. Ik hoor dus net wat wordt gezegd van mogelijk komt er helemaal geen wet voor speciaal onderwijs. Kijk, het is niet de bedoeling dat we alles ook compleet overnemen. We hebben bijvoorbeeld ook niet de WMO-wet. En waarom is dat? Niet omdat we de voorzieningen niet willen of niet dat Den Haag inziet dat bepaalde voorzieningen hier moeten zijn, maar die worden volledig gemaakt gebaseerd op de situatie in Nederland. Je moet je indenken, dan komen er van alles en nog wat bij, terwijl wij als eilandgebied heel erg roepen van keep it simple. Dus ga niet hele moeilijke dingen bedenken, want het gaat alleen maar meer tijd kosten. Laten we met z'n allen kijken hoe we op een pragmatische manier de dingen kunnen oplossen. En dat is nu gewoon ook voor wat betreft het speciaal onderwijs. Het is een traject dat een tijdje gaat duren, maar ik kan wel verzekeren dat gebaseerd op ook gesprekken met EOZ, dat ze wel de drive en de bedoeling hebben om het zo snel mogelijk veel concreter te maken. Dan wat meer vertellen over wat dan de vervolgstappen zijn. Want vaak is er toch op reguliere scholen heeft men de expertise niet. Of zijn het leraren die weer weggaan. Terwijl we volgens mij juist willen dat hier leraren zijn die hier opgeleid worden. En hier blijven, zodat ze gewoon weten hoe dat werkt. En ook vooral omdat minister Slop heeft al in 2020 gezegd van 2021 gaan we hiermee beginnen. Gaan we de eerste stappen zetten. Er is weinig concreet gebeurd voor die kinderen. Dus hoe gaat dat er dan uitzien zonder een wet die dan van Nederland wordt overgenomen, zeg maar? Nou, wat al is aangegeven, er is dus een onderzoek heeft er plaatsgevonden. Dat heeft natuurlijk ook door allerlei omstandigheden wat meer tijd gekost. We weten allemaal, corona heeft het niet makkelijker gemaakt. Dus bepaalde dingen hebben gewoon feitelijk vertraging opgelopen. Daar zijn we met ons allen van bewust. Als we kijken naar heel pragmatisch, EOZ gaat ook meer hulp bieden in de scholen. Juist omdat bepaalde leerlingen, wat je al aangaf, ouders ook niet kunnen betalen dat zo'n kind bijvoorbeeld naar Koraal gaat. Maar goed, er wordt wel gekeken zo goed mogelijk van wat kunnen we doen om het kind wel te ondersteunen. En om te zeggen van in zijn geheel is het zo, nee, dat kan ik niet doen, want het is toch wel heel erg gebaseerd op de casus van het kind zelf. Dus daarom kan het misschien ook lijken alsof er niks concreets gebeurt of niks concreets gedaan wordt. Maar juist doordat men nu nog niet de hele setting op orde heeft, is men wel meer op individuele gevallen gericht. Maar dat komt natuurlijk niet naar buiten. Heb je nog meer vragen, Marit? Maar misschien een ander onderwerp? Ja, ander onderwerp. Ja, ik ben nog wel even benieuwd of u ook op de hoogte bent dat er basisscholen zijn hier die niet altijd door de onderwijsinspectie komen. En wat er op dat moment gebeurt, wat voor gevolgen heeft dat voor een school. En ja, hoe werkt dat eigenlijk met de onderwijsinspectie op dat moment? Nou ja, weet je,
Allereerst of u daarvan op de hoogte bent. Ja, er zijn hier scholen die niet de basiskwaliteit halen. Overigens, er zijn hier ook een aantal scholen die dat wel halen. Die heb ik ook bezocht. Die ook echt goede oordelen krijgen van de inspectie. Maar ik ben ook natuurlijk op Saba geweest Sint-Eustachius. Er zijn echt een flink aantal scholen die basiskwaliteit niet halen. Waar we ook zorgen bij hebben. En het ingewikkelde hier is natuurlijk dat, dan is de vraag hoe zorgen we ervoor dat daar die kwaliteit wel gehaald wordt? Wat zijn daar dan belangrijke factoren voor? Kijk, in Nederland heb je heel veel scholen. En dan zou je kunnen zeggen, nou, als de school niet goed is, dan sluiten we de boel en dan is er wel een andere school. Dat is hier niet zo. Dus we zijn hier extra betrokken met de inspectie om ervoor te zorgen dat het dan wel werkt. We nemen een aantal stappen, die hebben we natuurlijk al genomen nu, ook om die kwaliteit van onderwijs ook echt bij die leerlingen te garanderen. Bijvoorbeeld met het Nationaal Programma Onderwijs in het kader van corona. Maar dit nieuwe kabinet heeft ook 2 grote prioriteiten. De ene is de basisvaardigheden. Dus er komt ook heel veel extra geld de komende jaren, ook hier specifiek naar de eilanden. Om gewoon goed kunnen lezen, rekenen, schrijven. Om die absolute basis voorop te zetten in het onderwijs. En daarnaast, dat is de tweede prioriteit, ook te zorgen dat die school die veilige plek is. Waar je graag bent, waar je leert. Maar ook waar je misschien iets kan vinden wat je niet thuis altijd vindt. En soms is dat heel makkelijk een ontbijt. Soms is dat huiswerkbegeleiding. Maar misschien is het ook wel een sportclub of muziek aan het eind van als de lesuren voorbij zijn. En dat zijn 2 factoren die heel belangrijk, als we die goed willen doen, dan is die school super belangrijk. En dat staat en valt, en dat is denk ik ook hier een grote zorg, met goede leraren. Dus wat we moeten doen is zorgen dat de inspectie die scholen niet alleen maar met de liniaal eigenlijk toespreekt, maar ook helpt om het beter te maken. Dat wij zelf ook vanuit de mensen hier extra ondersteuning weten te bieden. We hebben bijvoorbeeld vandaag ook afgesproken, dat moeten we in ieder geval doen voor jonge leraren, of eigenlijk nieuwe leraren die net beginnen. Soms ook leraren die uit Nederland komen, die hier komen. Het is best pittig om dan alles te snappen hoe het hier werkt. Hè. Als je papiaments niet kan spreken, bijvoorbeeld. Maar ook überhaupt als je hier als leraar begint, dat je verschillende niveaus in de klas hebt, dat vergt nogal wat. En daar kan je ook op afknappen als leraar. Ik denk dat als wij er in het begin meteen bij zijn, dat we ook helpen om leraren beter te begeleiden. En ook sneller die kwaliteit omhoog te brengen. Maar dat gaat niet vanzelf, dus daar zullen wij meer aan moeten doen. Dat doen we deels via de inspectie met zeggen wat beter moet, maar ook deels helpen natuurlijk met dat ook lukt. En daar zullen we komende jaren echt een forse kluif aan hebben. Dus dat die basiskwaliteit op heel veel plekken niet op orde is, dat voelt ongelooflijk slecht. Want dat zijn wel kinderen die elke dag naar die school gaan, in de hoop dat die school hen die stevige basis geeft en daarna die goede toekomst biedt. En dat is soms al complex genoeg. Maar juist daarom moeten we daar hard aan trekken. En ben ik ook best kritisch op die scholen. Dus als ik daar ben, stel ik ook wel kritische vragen. En dat is ook niet erg, want dan maken we het wel samen beter. Maar dan moet ik daarna ook komen helpen. Dus daarom ben ik er nu, in het begin van mijn periode, zodat ik daarna ook kan helpen. Marit, heb jij nog meer vragen? Ja, ik ben wel benieuwd de volgende keer dat wij elkaar zien. Wat heeft u dan bereikt? Ik weet niet wanneer we elkaar weer zien. Maar ervan uitgaande dat dit kabinet 3 jaar zit en dat we erin slagen om... We hebben best ambities ook op het Caribisch deel van Nederland. In het coalitieakkoord, dat is in voorgaande jaren veel minder sterk, denk ik, opgeschreven dan het er nu staat. Met al het beleid wat wij van plan zijn, is automatisch de bedoeling dat dat ook in Caribisch Nederland vertaald wordt. Dus dat is ook wat we nu aan het doen zijn op die 2 grote prioriteiten, die school en de omgeving. Het verrijken van de school en het versterken van de basisvaardigheden. Daar zijn we nu al meteen in gesprek over hoe gaan we dat dan ook meteen concreet hier met geld vanaf al dit schooljaar mogelijk maken. Nou, dat proberen we dus direct te doen. Dus het nationaal programma loopt af, maar je ziet wel meteen dat we dat extra geld wat er is doorzetten. Daar kan je extra ondersteuning in de klas krijgen. Bijvoorbeeld onderwijsassistent wordt op heel veel plekken gedaan. Dus wat ik hoop als wij elkaar weer zien, en ik weet niet hoe snel dat is, maar dat we zien dat we de stap hebben gezet om leraren hier langer vast te houden. Dus mensen minder snel weggaan. En dat het ook lukt om de extra begeleiding die jongeren soms nodig hebben, dat we die ook echt weten te bieden in de school. En dat het ook zichtbaar wordt en ook geaccepteerd is in de samenleving, dat extra hulp niet iets is om je te schamen, maar om blij mee te zijn, omdat het je een betere toekomst geeft. En dat is een mentaliteit en ook wel cultuur. En daar moeten we met z'n allen aan bouwen.
Dat als hier leerlingen naar een bepaald gebouw gaan, dat ze liever naar een heel ander gebouw gaan bij Liceo, dat vind ik niet goed. Want dat zegt iets over dat blijkbaar een ander gebouw meer status heeft dan de ander. Nee, je bent trots op wat je kan. En we gaan je helpen om het maximaal uit te halen. En als ouder ga je dan achter je kind staan en ga je helpen om dat te waar te maken. En dan ben je blij met extra hulp. Nou, dat hoop ik hier te bereiken met elkaar. En als wij elkaar spreken, hoop ik dat we met z'n allen, daar hebben we allemaal een taak in, dat we dat gesprek ook hebben verder gebracht en die hulp ook echt hebben laten landen bij wat die is. Want er zijn heel veel mensen die hier willen helpen. En nou moeten we het ook bij elkaar brengen. En op het gebied van speciaal onderwijs? Ja, dat is een beetje het laatste wat ik zei. Hè? Dus dat je er dus in slaagt om hulp die er is ook te krijgen waar die nodig is. En dat we vervolgens ook het stigma of een beetje het dogma wat erop zit, alsof dat niet goed is, extra hulp, dat je dan in een hokje zit, dat je naar een ander gebouw moet, dat we dat eraf halen. Dus dat het juist fijn is om extra hulp te krijgen. En dat het een teken is van betrokkenheid van elkaar, dat je helpt. En niet dat het iets is waar je dan van elkaar zegt, oh jij moet naar dat gebouw, jouw kind zal wel niet slim zijn. Nou, dat vind ik een hele foute mentaliteit en dat moeten we hard bestrijden met elkaar. En dan heeft u zich ook iets beter ingelezen de volgende keer. Nou, dat vind ik een flauwe vraag, want ik zou niet weten, ik kom hier juist om heel veel te leren van het eiland. Als ik alles wist, had ik hier niet moeten zijn. Ik had hier ook niet kunnen komen, maar ik kom hier heel bewust om te leren. Nou, met dit soort vragen leer ik ook weer, maar wel op die manier. Dus dat niet ingelezen zijn is een beetje flauw. Nee. Maar hij heeft ook een voorganger, die had u ook dingen kunnen vertellen, toch? Die vertelt een heleboel. Ja, Marit, Dank u wel. dat was je laatste vraag? Oké, dankjewel voor de vragen die gesteld zijn. Mike duna minister Wiersma oportunidad para su laatste mensaje. Ik mag nog wat zeggen, begrijp ik. Nee, je gaat wel heel goed. Ja, nou, ik kan me voorstellen, dat is ongelooflijk moeilijk, hè, met papiermensen. Ik ken dat niet. En hier spreken mensen in de klas echt tot 4 talen aan toe. Dat vind ik heel knap en daar wil ik ook wel mee eindigen. Het is een enorme klus voor het onderwijs om hier soms met allerlei achtergronden en taalverschillen het beste te bieden aan kinderen. En dat gebeurt toch. En dat gebeurt ook goed. En als ik dit ook vergelijk met de andere eilanden, mag Bonaire echt extra trots zijn. Want op heel veel plekken lukt het soms nog wel echt iets moeilijker dan hier op Bonaire. Dus het lukt echt op heel veel plekken goed. Dat betekent niet dat de problematiek makkelijker wordt. Die wordt soms nog wel moeilijker. Daar zullen we harder aan nog mee bezig moeten zijn. En dat is soms een kwestie van beleid, soms een kwestie van ook een aandacht die we als samenleving daar aanbieden. Maar dat is een hele hoop stof waar we komende jaren mee aan de slag gaan, waar ik in ieder geval een extra bijdrage aan lever met een aantal grote prioriteiten van het kabinet, maar ook met echt extra geld voor scholen. Die hebben ze de afgelopen 2 jaar gehad, maar dat trekken we dus eigenlijk door. Nou, dat gaat hopelijk heel goed helpen, maar niet vanzelf. Dus daar zullen we hard ons best voor moeten doen. Maar ik ben heel blij om te zien dat dat hier ook echt gebeurt. Met heel veel goede leraren en ook hele leuke leerlingen. En ik zou tegen hen allen willen zeggen, blijf je best doen. En dan tot ziens. En ik heb geleerd, bon weekend. Hopi bom. Erimita duna deputado Nino Den Heijer também oportunidade. Mita tem ele mais cortico ainda. Mita hopi contento já mais com o ministro Wiersma bem aqui e também por a mira com duro turhene está trabalhando riba a área de enseñanza e mita convenci que junto com o ministro Wiersma e em combinação com a diretiva na escola e gente na EUZ e toda outra organização que den e próximo ano nós conseguir alça a qualidade de enseñanza. E me também de ministro deseja turhene bom weekend. Danke, deputado Nina Den Heijer. E assim nós chegamos ao fim de rueda de prensa e tem outra oportunidade.